Dat is toch een van onze grote ergernissen met dit kabinet. Hè, dat nu de crisis echt terecht komt bij mensen die dat het niet veroorzaakt hebben en die dat het slechtste kunnen dragen. Dus precies wat Emiel zegt, hè, de banken die moeten een bijdrage leveren. En als je echt veel verdient, dan zijn wij ervoor dat je dan ook nog een hoogste belastingsschijf krijgt. Dat betekent niet in plaats van die 52% schaal dat dat een hogere schaal wordt, 60%. Maar voor diegenen die echt heel veel verdienen, die krijgen die schijf erbij. Dat betekent niet dat dat heel erg veel oplevert, maar het is wel erg belangrijk dat ze meedoen.